Koos, de gebroeders Peters weer op het podium? Ja, weer op het podium. Ja, moet ik zeggen, kijk, 2 van de gebroeders Peters staan nog regelmatig op het podium. Maar de gebroeders Peters in de orangerie, samen, gaan we nog 1 keer doen, ja. En waarom? Waarom dat doen? Omdat de laatste jaren zijn er ontzettend veel mensen die erom vragen. Vooral oudere mensen, hè, die dat verschrikkelijk leuk vinden om zo'n avond heerlijk te lachen. Maar ook een stukje voor onze vereniging. Hè. Die hebben in 2020 BCL-treffen. Dat is van vereniging natuurlijk een behoorlijke uitgavenpost. Hè. En nou goed, met Avond de Gebroeders Peters kunnen we daar een beetje een invulling in geven. Maar de bedoeling is dat we als Gebroeders Peters een avond er neerzetten waar mensen nooit meer gaan vergeten. Nog 1 keer gaan we. Ja. Dat gaat het weer. Binnen een minuut, ja. Ma. We willen afscheid nemen, zoals ik net al zei, met een knaller. Hè. We willen het beste eruit halen wat we gedaan hebben. Dat wil niet zeggen dat we acts gaan herhalen. Dus dat we zeggen, nou, we pakken de mooiste acts. Er zullen wel ideeën zijn die we oppakken en die we dan in een nieuw jasje gaan steken. Maar het moet gewoon van begin tot het eind een giga voorstelling worden. Ja. Voor minder doe ik het niet. Heb ik een snor? Maar nee, ik heb horenpartijen die roeien me door de lip. Die altijd moeten die en ik moet altijd in de zaal. Wel ja. Maar ik vind het wel leuk dat ze het nog een keer doen. Ik ben benieuwd bij mama kunnen kijken. Ja. We beginnen op 11 november. Let op, we beginnen op 11 november en dan moet ik echt uitdrukkelijk zeggen om 11 minuten over 11. Dit jaar, hè? Dit jaar, dus over een paar maanden. Nu in 11 november 2019 om 11 minuten over 11 begint de verkoop. Er zijn geen kaartjes te krijgen bij Ben, Dre of Koos. Iedereen kan, als het moet, kan ze via internet inloggen bij de orangerie. Dan krijgen ze een overzichtje van het aantal stoeltjes dat vrij is. En dan kunnen ze aangeven, ik wil graag die en die en die stoeltjes. En ze betalen en die stoeltjes zijn voor hun. Nee man, ik heb strings aan. Met wie piepen en steektassen, hè? Want je weet nooit wat er gaat gebeuren, hè? Waar even? Nee, geen sloggies, zeg. Buikje moet er lekker rustig in hangen. En hoe zit het met de liefde nou? Liefde? Oh, ik ben helemaal gek van liefde. Echt, alleen ja, die Harry van mij, hè. Die heeft het gehaald. De vorige week heb ik hem op een trap voor die spiegel. Sting de poedelnaakt voor die spiegel zit er tegen zijn kameraad, wat hebben we toch vroeger een schone tijd gehad samen, hè? Ik zeg, toch verhinkt hij ook zo aan dich. De datums van het optreden, wacht, dat is volgens mij 19 en 20 november 2020. Waarom moet ik dan nu al kaartjes kopen? Nou, dat is heel simpel. Kijk, ook voor de gebroeders Peters is het natuurlijk een risico, hè? Want je moet een orangerie huren, je moet geluid, je moet een decor, je moet een schmink, je moet van alles erbij hebben. En dat moet geld kosten. Dus ik weet, als ze ervoor gaan, dan gaan ze ervoor. Hè? En Koos zei het zelf net al, hè? Hij wil het ongerse uit de kist. Hij wil echt het neusje van de zalm. Het werd een avond lachen dat ze met een natenbox naar de kooi gaan. Neem dat maar van mij aan. Dat werd lachen. En dan voor die centen. Voor 25 euro op. 25 euro. Daar kent ze die jas voor ophangen. Dan kent ze in de pauze nog het verdrinken. We moeten dadelijk sentiment brengen, zeg. En nee, want ik bedoel, als ze naar de orangerie is voor een eengange artiestbus, zal direct 40, 45 euro. 25 euro. Ik ben benieuwd. En let op, net wat Koos zegt, hè. 11 november, 11 minuten over 11. Niet zeggen als ik er even de kist heb geslagen, hè. Zelf schuld.